Door de opmars in noordelijke richting van de geallieerden is het 15e Duitse leger gedwongen zich terug te trekken. Tussen 4 en 23 september 1944 steken ruim 89.000 Duitse soldaten min of meer hals over kop de Westerschelde over. Hun doel is Noord-Brabant. Ze zullen daar ingezet worden om gaten in de Duitse verdediging op te vullen. Vanuit het zuiden zijn ze naar Terneuzen en Breskens getrokken. Bij de overtocht maken ze gebruik van de reguliere ponten, eigen vaartuigen en schepen die ze van de Nederlanders hebben gevorderd. In Zeeuws-Vlaanderen hebben ze hun overtollig materiaal achtergelaten. De geallieerden proberen op 11 september de terugtocht voor de Duitsers onmogelijk te maken. 72 bommenwerpers proberen de Duitsers te treffen. Dat lukt hen slechts ten dele. Veel meer is de burgerbevolking het slachtoffer. 216 mensen uit Breskens verliezen die dag hun leven. De inwoners zijn niet van tevoren gewaarschuwd. De Duitsers verliezen 120 man. De 4e Canadese Panzerdivisie bereikt half september het Leopoldkanaal. Ze zijn dan vlakbij de Nederlandse grens. Generaal-majoor Spry spreekt zijn mannen toe. Op 5 oktober zullen ze de aanval openen om zo te proberen Nederland binnen te trekken. Ze stuiten op felle tegenstand van Duitse zijde. En de aanval is zonder succes. Deze beelden zijn opgenomen in de buurt van Ede. Er wordt felle strijd geleverd tussen de Duitsers en Canadezen. Gelukkig openen op 8 oktober de Canadezen ook vanuit het oosten de aanval op West-Zeeuws-Vlaanderen. Totaal nieuw in de strijd is de inzet van buffalo's. Met deze Engelse amfibievoertuigen worden grote aantallen manschappen de Braakman overgezet. De Duitsers zijn totaal verrast en de Canadezen starten nu een succesvolle opmars. Via de Isabellasluis, het zuidelijkste punt van de Braakman, kunnen de Canadezen het zwaardere materieel op het krijgstoneel voeren. Op 17 oktober, na een zeer felle strijd, valt IJsendijke in handen van de geallieerden en rukken ze verder op naar het westen. Dit bord geeft aan dat de route nu vrij is van mijnen. Die hebben de Duitsers op alle doorgaande wegen gelegd om de Canadezen te hinderen. Behalve door mijnen worden de Canadezen ook gehinderd door de weersomstandigheden. Het is najaar, veel regen en dus ook veel modder. Op 24 oktober wordt Schoondijken van Duitsers bevrijd. Ook dit dorp is zwaar beschadigd. Dit komt omdat het op een kruispunt van wegen ligt en dus van strategisch belang is. Op 22 oktober is Breskens bevrijd, de plaats die al een maand eerder is gebombardeerd. De restanten van de snoepfabriek van Van Melle, in die tijd de grootste werkgever van Breskens. Ten westen van Breskens, daar waar nu de steiger van de veerdienst is, hebben Duitsers zich verschanst in bunkers. Er komen Lancaster bommenwerpers aan te pas om ze te verdrijven. Veel bommen missen echter hun doel en komen tot op de dag van vandaag nog tevoorschijn. De Dorpstraat, waar tijdens eerdere bombardementen de meeste Duitse slachtoffers vallen. Door onderhandelingen tussen Duitsers en Canadezen is Goede op 27 oktober vrij ongeschonden in geallieerde handen gevallen. Goede fungeert dankzij die onderhandelingen als Rode Kruisdorp en wordt ontzien.
Door de modder en stukken land die onder water staan, trekken de Canadezen verder. Heel veel strijd en slachtoffers kost de bevrijding van Oostburg op 26 oktober. Na die dag worden er hier en daar borden geplaatst waarop staat dat het verboden is materiaal mee te nemen, omdat dat straks nodig is voor de wederopbouw. De watertoren is totaal verwoest. Evenals de Rijks-HBS. 1 november valt Sluis en daarmee is de bevrijding van West-Oost-Vlaanderen een feit. De restanten van het Belfort, waarin het stadhuis is gevestigd. Als dan de kruiddampen zijn opgetrokken, begint men aan het herstel. In Terugkieken besteden we een volgende keer aandacht aan de periode na de bevrijding.